zitten. Hartelijk dank. Wat leuk dat jullie er zijn. Neem plaats. Veel te bespreken vandaag. Ga lekker zitten. Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Straks gaan we het hebben over politieke overlopers. Politici die van partij naar partij hoppen. Maar we beginnen even bij de koning. Want die was vandaag op bezoek in Flevoland, onder andere in Almere. En aan het publiek te horen had hij zich verslapen. Waar wacht jij nou op? De koning, koningin. Ja. En wat verwacht je daar nu van? Gewoon als ze langskomen lopen, een beetje opschieten. Ja! Beetje opschieten met die onzin. Het is een kind naar mijn hart. Een kind naar mijn hart. De koning kreeg ook allemaal tekeningen. Die voor mij? Geef ik aan haar dan, dankjewel. Dankjewel. Heel goed. Oké, ik ben geen royalty watcher, maar dat is niet Maxima. Maar oké, deze tekening dan niet tenminste nog in ontvangst. Ja, het is net. Nee, afgekeurd. Nee hoor. Nee, oké, het was waarschijnlijk gewoon een leeg mapje, denk ik. Ook Maxima was mee. Dit is denk ik het moment dat ze voor het eerst hoort dat ze in Almere is. Ik dacht, het was een grapje. Maar het was uiteindelijk hartstikke leuk en leerzaam. Laten we even kijken, hebben de mensen in Flevoland er ook nog iets van geleerd? Heb je nog iets opgestoken van wat de koning, koningin tegen jullie gezegd hebben? Ik kijk even om me heen. Moeilijke vraag, hè? Ik denk dat de koning vooral veel opgestoken heeft van ons. Ja hoor, ik vraag me nou wel af wat Willem-Alexander van hen heeft opgestoken. Wat kan dat nou zijn? Wat zei hij? Oh ja, oké, inderdaad. Ik snap hem. Is veel beter. Goed, dan gaan we door naar nog een veel groter probleem, namelijk vuilnis. Hier, nieuws van vandaag. De grote steden zuchten onder afval. Het is één grote rotzooi. Ja, de hele Randstad is een bende. Je kunt Nederland nu opdelen. Je hebt de Bijbelbelt en daarnaast heb je de vuilnisbelt. In Amsterdam zijn ze er helemaal klaar mee. Teringzooi. Mensen ruimen een rotzooi niet op. Nou, klerenzooi. Het is nu echt één grote tyfuszooi. Nou, de netheid is ver te zoeken soms. Nou, mevrouw, moet dat nou zo grof? Alsjeblieft, zeg. Maar het is echt erg in Amsterdam. Het ziet er nu op straat zo uit. Hier, het is toch niet normaal? Ja, je ziet die duiven ook denken van, wat een tering, zou je zeggen. Mensen zijn net ratten met handen. En dit is dan in Amsterdam, maar ook in Den Haag hebben ze een afvalprobleem. Ik heb echt geen woord om te zeggen tegen de mensen. Ja. Maakt u boos? Zeker. Ja. Zeker boos. Maar als je onderkant kijkt, ondergrond, allemaal vuile spullen. U zit ook gewoon naast een container, hè? Ja. U zit ook gewoon naast de container, hè? Dan vraagt u ook wel een beetje om problemen, toch? Was trouwens wel echt een onhandige plek om te zitten, want hierna zag ik nog dit. Zo'n mooie land, zo'n mooie straat. Mooie bloemen. Ze zijn onverbiddelijk. Ook in Rotterdam hebben ze een afvalprobleem. Hier, check. Ja joh, tuurlijk. Pleur die dozen gewoon op straat. Hè? Je kan ze toch even gewoon plat stampen en in een container gooien. Jongen. Nou, oké, het is dus overal vies. En waar komt dit nou door? Nou, in Amsterdam heeft het bijvoorbeeld hiermee te maken. Het aantal meldingen van afval op straat blijft toenemen. Statiegeldzoekers en de toenemende drukte in de stad spelen een rol. Ja, dit was trouwens geen statiegeldzoeker, maar gewoon een toerist met een goedkope Airbnb. Maar die statiegeldzoekers die zijn wel echt een groot probleem. Sinds de nieuwe statiegeldregels liggen er minder blikjes op straat, maar is er meer afval rondom opengebroken prullenbakken. Gelukkig wordt er gewerkt aan oplossingen. Al is er een oplossing voor steeds opengebroken afvalbakken, die hebben nu een magneetsluiting. Ja, dat is een verbetering, inderdaad. Want ze kunnen het zelf open doen en weer dicht doen. Dan kunnen ze zelf zien wat ze nodig hebben. En dan nemen ze mee en dan maken ze de bakken weer dicht. Maar alles ligt er nog steeds wel naast. Ja. Ja. Ja, zeker. Overal zooi. Overal. Ja. Het zijn trouwens niet alleen maar daklozen die langs de bakken gaan en ze opentrekken. Als ik door de stad fiets 's ochtends naar mijn werk en er is een vuilnisbak opengetrokken, dan voel ik me verantwoordelijk. Maar ja, 15 cent is 15 cent. Maar er is meer aan de hand, want bij de ophaaldienst in Amsterdam is er bijvoorbeeld veel ziekte, onvrede en een hoge werkdruk. En het is ook erg zwaar werk, vertelt deze vuilnisman die anoniem wilde blijven. Mark werkt al 20 jaar als vuilniswagenchauffeur bij de stadsreiniging. Net als andere medewerkers die AT5 sprak, blijft hij liever anoniem uit angst voor repercussies van de directie. En vaak ook met rugpijn.
schouders, slijmweefselontstekingen, stress, vermoeidheid. Ja, hij wil anoniem blijven uit angst voor zijn werkgever, maar dat is dus de gemeente. Dat is best wel schokkend, maar dat zie je wel vaker bij vuilnisdiensten. Bij de stadsreiniging in Utrecht was er bijvoorbeeld sprake van een angstcultuur en racisme. En dat herken ik wel bij mijn eigen vuilnisman. Hè? Welke bak die meeneemt hangt heel erg af van de kleur. Wat ook niet helpt, steeds meer vuilnisauto's vliegen in de fik doordat er dingen met batterijen in worden gegooid, zoals vapes. Dus dat is best wel link. De meeste mensen die iets weggooien wat niet mag, dat wordt verstopt onderin een bak of wat dan ook. Dus ja, dan kom je er pas achter als je wagen in de fik staat. En dan ben je eigenlijk al te laat. Ja, het is wel laat, ja. Ja. Kom je liever net 1 stadium eerder achter, voor die in de fik staat. Maar de afvaloverlast is inmiddels zo groot dat mensen zelf maar aan de slag gaan. Of mensen, YouTubers. Ik ben in een van de meest bevuilde steden van Nederland, Rotterdam. En vandaag ga ik al het afval wat ik tegenkom opruimen, maar ook eten. Is ook een oplossing. Hè? Ik bedoel, er zijn genoeg influencers. Just saying. Maar goed, dit is een hardnekkig en ingewikkeld probleem. Dus de komende tijd zullen we dit soort beelden nog wel vaak gaan zien. Hé, wacht eens even, wat ligt daar nou? Wat is dat? Dat is die tekening voor Maxima! Wat